Maar wat pak je nou dadelijk als eerst uit de schappen? Ik ga eerst eens even kijken, ik weet wat er te koop is bij Albert Heijn, maar ik wil eerst eens even kijken hoe het winkel nu weer is, hè. Is dat voor jou belangrijk, hoe een winkel eruit ziet? Maar hoe groter de winkel, hoe mooier ik het vind, hè. Die oude Miro hier toen, dat was helemaal mooi, want dat was een heel grote winkel, hè. Hoe groter, hoe mooier. Dan kan je hem behalen, hè. Wat Johan belangrijk hier beter dan Albert Heijn XXL wijze kent. Ja, maar mocht wel, ja, hoe groter, hoe beter. Ja, hoe groter, hoe beter. Mooi. Maar vind je net een beetje te massaal? Nee, hoe mooier, hoe drukker, hoe beter. Hoe beter voor Albert Heijn, hè? Wie, maar hij jouw aandeel in Albert Heijn dan? Nee, dat niet. Maar het is een goede winkel, het is een goede winkel. Het is modern, er is nooit geen nee te kopen. Ze helpen je altijd. Ja, prima winkel. En je haalt tas bio, zit er al wat in? Jumbo kom ik niet net zo zijn, dat is een slechte winkel. Iedereen moet naar Albert Heijn. Maar waarom is Albert Heijn dan beter dan een Jumbo? Ja, ik weet niet, ik ben altijd al een Albert Heijnman geweest, hè. Ben je wel eens in een Jumbo West dan? Jawel, ooit wel eens een keer, ja, kijken, hè. En dan snel weer weglopen. Ja? Ja, Albert Heijn we moeten allemaal massaal naar Albert Heijn, jongens. Mensen, allemaal naar huis, hè. Maar waarom ben je zo fan van Albert Heijn? Want je bent echt een fan, man. Ja, mijn ouders gingen ook naar Albert Heijn, ik ook, hè. Maar ze hebben alles te koop, alles modern. En nooit geen nee te koop. Ja, dan ga je naar Albert Heijn, hè. Waarom goed, hè? En even me, hebben we nog wat actie hier in de tent. Dus we moeten even zien met het filmpje. Oh, dit is een mooie klein sterk. Meneer, mag ik u nog wat vragen? Ja. Nou, wat vind je er nou daarvan? Ja, mooi. Ik ben een klein stukje geweest. En, maakt het mooi, hè? Mooie winkel toch? Nog steeds beter dan de Jumbo? Altijd, hè, altijd. Iedereen niet meer naar Jumbo, niet doen. En gewoon naar Albert Heijn komen. Hè. Het is gewoon heel simpel, hè? Gas geven, hè? Ben je hier inhuurd door de Albert Heijn XL om dit te season? Nee, dat niet. Nee, ik kom altijd bij Albert Heijn. Krijg je badscheppen gratis? Nee, ook niet. Nee, moet wel betalen. je? Ja, naast de liefde, hè. Naast de liefde, hè. Nee, maar Albert Heijn is gewoon een goede winkel. Ja, één gaat naar Poos of naar Jumbo en ik ga altijd naar Albert Heijn. Ja. Maar niet meer doen, jongens. Niet meer naar Jumbo. Laat het even En goed. Pois dan? Pois mij wel? Nee, kom ik ook nooit. Alleen maar Albert Heijn. Plus? Nee, die hebben we hier niet, hè. Nee, niet hier in Leeuwarden. Budget food? Nee, kom ik ook niet. Een budget, dat weet je het wel, hè. Dan is het toch wel 50-50, hè, budget, hè. Maar ik ga door, jongens. Of heb je nog een belangrijke vraag of niet? Goh. Nou, wacht even. Als je nou... Zou we samen zeggen, niet meer naar Jumbo, maar... Nee, ik zei het net. Ik doe geen adviezen. Oké, nou dan succes jongens. Ja, dankjewel. Jo, hè? Yo. Met naam te eten. Allemaal van Albert Heijn, hè? Ja, jongen. Hou je fans hier, hè? Albert Heijn, hè? Ja. Ja, nee. Je had het mandje wel vol. Ja. Nee, geen deze man. Die man staat vol praten. Dus, Je mag 2 extra koeken gaan. Ja, lekker, jongen. Hij.